Goedemorgen allemaal, het is vandaag zaterdag 30 december 2023 en ik ga vandaag naar Stoomtram Horen en in Bochum ga ik richting met de stoomtram naartoe. Daar krijg ik lekkere poffertjes en daar heb ik al besteld via online. Het is wel lekker duur, maar wel heel leuk om in het stoomtram te gaan zitten, eten, whatever. By the way, om 10:30 gaat hij vertrekken, terwijl ik ticket heb van 10 uur in de ochtend. Dus ik heb onwijs zin in. Ik wens voor jullie allemaal heel veel kijkplezier. Als je van buiten naar binnen bent en dan zie je daar een locatie om geschiedenis te kijken. Hoe het eruit ziet vanuit vroeger. Het is allemaal een leuk fotootje en ook een afbeeldingen. En dit is een echt een volkstemming tram van vroeger. Heel leuk. Heel veel mooie dingen hier. En het is echt populair in Nederland van vroeger. Kijk, helemaal oud. En tegenwoordig gebruiken ze nog steeds voor de lol. Want het is nostalgische trein, hè? Zo noem je het. Nou ja zeg, 1767. Zo oud. En wordt die gemaakt. Het is allemaal beginnen. En het wordt echt beter en veel sterker. Tegenwoordig hebben wij allemaal NS Intercity en we gaan er meestal naartoe. En dan reizen wij. Het leukste is dat ik Kerstman tegengekomen ben. Hallo Kerstman. Hallo. Goedemorgen. Ho ho ho. Hij heeft goed geslapen, de Kerstman. Dat is nou, gezellig. Hij komt uit de Nobo, zegt hij. Ik heb echt zin in wachten, dus. Hij is ook een restaurant. Daar kun je binnen lekker eten. Als je honger hebt. En ja, dat is ook wij. En die zijn ook grappig. Een evenement, ja. Wat grappig. Oh, zo leuk dit. Dit zijn mijn fantastische ontbijtjes. In de ochtend. Super romantisch. Broodjeworst, appelsap, mayonaise en ketchup. En die heb ik mayonaise en ketchup mix gedaan in een broodjeworst. En dan mix ik gewoon. Zo, goedemorgen zeg. Ik word wakker van als ik zo lekkere dingen zit voor mijn neus op de tafel. Enjoy your life. Lekker appelsap. Ik ben buiten, het toilet is die kant op. En ik ben hier uit de deur gegaan. Dus het is onwijs mooi. Horen, tramstation. Die testman. Echt leuk. Voor ik naar de tram instap, moet ik eerst naar de wc voor de zekerheid. En je weet maar nooit wat er gaat gebeuren in de trein. Het kan ook zijn dat een foutje is, gewoon defect of whatever. Dus van tevoren naar wc. Ik zie het al. Nostalgie. Hier ga ik instappen. En dan we gaan daar binnen. Ja, jammer. Kijk wat de leuke plekjes zijn. Kan je zitten? Oh my god. Ik kijk uit, ja. Ik kom echt terug in de oude tijd, joh. Oh, geweldig. Oh. Ik geloof het buiten. Het is prachtig. Kijk, hoe het wonder. Wauw. Hij gaat straks fluiten hebben. En dan gaat het stoomtrein beginnen. En ik heb gehoord dat hier buiten mag ik overheen lopen. Maar niet stilstaan op deze plekje, want het kan ook gevaarlijk zijn. Je zit vast of je wordt over de spoor heen gesprongen of heen, weet ik wat. Oh, het gaat beginnen. En ik mag ook naar binnen kiezen of naar buiten voor frisse lucht. Binnen is het lekker warm hoor. Wat zou het zijn? We gaan beginnen. Dit lijkt alsof ik in een andere tijd. We gaan beginnen. Haha. Leuk om naar te zwaaien. Doei. Doei allemaal. Op naar de Kerstman. We gaan richting naar een mooie locatie toe. Ik ben blij dat ik hier op tijd ben zodat de tram gaat vertrekken. En
Dan gaan we richting naar een mooie locatie. Waar ik nog nooit ben geweest met een stomtram. En het is een wonderful dat ik dit meemaken. Wauw! I like it. Kijk, verder van Alice. Wow! En lijkt alsof ik in de Harry Potter versie ben. Even kijken, hallo. Hallo. Wat een bijzonder zeg. Wel uitkijken. Oh, daar is meneer. Die weet alles. Hij hoort niet, dus Nou, dit is een nostalgische locatie. En die tram voelt weer terug in de tijd. Alsof ik uit vorige eeuw ben. Wow, allemaal dichterbij hoor. Kijk, die mensen. Hallo, doei doei. Achter mij is NS, trein. Hallo! We rijden snel in de city, maar dit is nog ouder, dus langzamer. Vlaggen! Er valt iets naar beneden. Leuk! Kijk, kinderen zijn echt leuk. En ze vinden het hier leuk om te doen. Om meemaken. Ah, die fietser, die is aan het filmen ons. Dat vind ik zo interessant. Oh, geweldig. Aan ons. Bij het voorkomen en moet met het knopje worden dicht gedaan. Kijk, wat? Knopje? Ja, dat is een beetje gedaan. Ik ken het wel gauw. Het is zo hilarious. Oh, jumpscare ook nog. Oh my god. Maar die kerstman en die twee hulpen van hem zijn gekomen om mijn kinderen blij te maken. En Mees, dit keer wel. Hey, hey, hey. Dit keer is goed toch? Alsjeblieft. En Joël. Hey. Alsjeblieft. Waar is Teddy dan? Oh, daar is Teddy. Oh, sorry. Oh, sorry. Ik ben echt een speeltje na het doen. Je kan al een huis zien, een fiets, met alles. En ook aan die kant op. Oh, ik zou niet blij zijn als ik hier woon, maar voor mensen die daar wonen, die zijn al gewend, denk ik. Oh. En die auto's die daar zijn, zegt hij, leuk om te zien. Kijk hoe gaaf het is. Groot huis, boerderijachtig. En waarschijnlijk wonen daar normale mensen, hoef niet per se met boer te zijn. Ja. Kijk, de auto die zwaait naar mensen toe. Kijk, daar gaat hij ook mee zwaaien. Hey! En ik zie een paard. Oh, leuk zeg. Die paard. Mocht hem niet bevalt. Oh, toevallig. Ik ben uit de stomtram gestapt en ik ben nu in Bochtnum en de stomtram die stopt daar. En deze spoor, over 20 minuten gaan we de stomtram pakken deze kant op en gaat we richting naar Horen, dus die kant op. Nou, ik ben voorheen vanaf Horen naar hier met het stomtram en nu ben ik, heb ik pauze bij het kerststation en dan gaan we wachten tot de stomtram is en dan gaan we terug onderweg naar Horen en is dat eindpunt Stede. Leuk cadeautje, zijn een kunst en kind die daar zitten wordt foto gemaakt en daar is het poppetje en daar binnen is een station en ik weet nog niet wat daarin zit, dus moet ontdekken. Dit zijn mijn poffertjes. Hij is lekker. Hij is zo goed en ga kwaliteit proeven. Mmm, lekker lekker. Dat is cool. Dit heb ik nog nooit gezien. Alsof ik terug in een andere tijd ben. Zo. Enjoy the life. Deze stomtram is aan het moonwalk.
En dan gaat hij tegen elkaar aan boxing. Goed zo. Hij is bijna. Kijk. Auw. Oh. Ik kan niet zien door de rook. Oh ja. He got him. Checkpoint. Wow. Toen plakken ze in elkaar. Dus het is veilig. Dit is alsof ik in een film beland ben. Laten we gaan even koekeloeren. Ah, kijk, naar binnen. Even kijken. Ah, zo lief, Kerstman. Ik moet naar de toilet toe, maar dit zijn vrouw privé toilet. Man en vrouw privé toilet, maar laten we even koekeloeren. Mijn man in wc. Nee. Uh-oh. Ze hebben geen privé toilet, dus ja. Dan ga ik gewoon naar deze toe. Oh, wauw. Was niks wat anders. Hey, het is terug in oude west wat. Oh ja, wel iets uit. Laten we gaan dit keer echt koekeloeren. Even kijken wat ze hier allemaal hebben. Je kan een foto maken hier. Interessant. En als je klaar bent, ben je klaar. En de kerstman die wacht op iedereen. Als iedereen klaar is met eten en drinken. Dan stapt hij weer beginnen in de stomtram. Daarbinnen kan je lekker eten en drinken halen. Kijk. Lekkere dingen noem je het. Wel duur, maar wel leuk. En ik heb zin om weer in de stomtram te stappen. En dan gaan we weer beginnen met reizen. Goeie hulp. Is een bewijs al gezien. Kijk hoe die werkt zijn. En vooral de onderen via daar vuur. Dus hij gooit een kool in de vuur, denk ik. Oh, ongeluk. Ja, lijkt erop. Oh, mijn oren, entertainment, joh. Ik ben deze man tegengekomen, Moos. Goedemorgen. Ik ben blij dat je bent. Hey, de kerstman! Hey, kerstman! Je hebt ons goed gecheckt, gehoord. Ja, we zijn vandaag met de Kerst Express naar Wognum, vanaf Horen en weer terug. Ja! Hey, moest je niet even de kerstman is allemaal aanwezig, hartstikke gezellig hier, beetje fris. Wat heb jij idee eigenlijk? Wat hè? Jouw idee? Wij pakken de trein om. Ja. Laten we naar de kerstman. Ja. Laten we even afspreken, als de namen worden opgeroepen van de kinderen voor de cadeautjes, dan doen wij even. Hey! Kijk wat ik hier bij me heb. Weet je wat dit zijn? Het zak van Sinterklaas. Wat denk je dat dit zijn? Cadeau. Maar, met een cadeau, zet eens kijken. Ja, het zijn cadeautjes. En het allereerste cadeautje is voor Noah. Hey! Hey! Noah. Daar is Noah. Oh, de kind is blij mee. Nog een cadeautje voor Fien. Hey! Oh. Zij eens kijken. Is ook daar leuk. Waren ze. Happy New Year. En Moos had een leuks vertellen over een stomtram. Dat hij vanaf Wognum gaat hij de stomtram pakken en dan richting naar Horen en dan gaat hij wat leuke dingen doen en dan gaat hij op tijd terug naar Wognum toe met stomtram. Ja, Wognum rijdt in het weekend geen bus, dus het enige gevoel wat we hebben is de stomtram. Dus we pakken de stomtram naar Horen toe. En als we terug gaan, dan pakken we de stomtram weer naar Wognum. Ja, dus ochtend ga je heen en dan middag kan je terug, kan ook. Ja, dan zo doen we dat. Ja, goed idee man, als je leuk bent. Bestel een kaart, altijd online. En hij heeft ook een museumkaart. Ja, met de museumkaart kan je altijd gratis met de stoomtrein rijden. Echt? Ja, heen en weer, zo vaak je wilt. Kan je laten zien?
Hij gaat nog allemaal. Een stomtramkaart. Stomtramkaart. Jemig. Dat zal leuk zijn. Overal museum, waar jij heen toe? Alle museums, gratis in. Gratis met de trein heen en weer. Dus het stoomtrein. Bestel online. Dat is het dus. Ja, online bestellen. Ja. Super makkelijk. Mm-hmm. Dat doen. Ik zal weer doen, ja. Dan voeren we samen naar het museum. Lijkt me leuk. Ga de kleintje. Moos, ja? Ik ben blij dat jij er bent. Dat jij naast me zit. Je zag er mooi uit vandaag. Ook al is je watersnoor laten groeien, maar je blijft een mooie mens. Van binnen en van buiten. En je had een leuk idee van vandaag. Met een leuke dag in Stomtram. Wat vertellen, laten zien. En ik ben blij met jou. Ik zal erg van jou zijn houden. Ik ook voor jou, man. Ik vind het tof dat je weer even tegenkomt. Je ogen vertellen de waarheid. Jouw gezicht vertel ook echt mooi Toti. Alles is waarheid aan jou. Zoals je praat, zoals je doet, bij jou voelt het super goed. Ah, dat vind ik tof, man. Ja. Gribbel. Oh. Ja. De leukste is dat jij er bent met je zoon tezamen. Ja, we zijn er samen met mijn zoon. La. MJ. En een vriend. Ik vind jullie allebei mooie mensen hoor, op aarde. Moos, jij hebt ons dag gemaakt. Ja, jij mij dus ook man. En als je eenmaal blij bent, zou het een geweldig gevoel zijn om te leven. Ik hou van jou. Ik ook voor jou man. En het feit is, we gaan nog leuker maken. We gaan een leuke dag maken. Ja. Moos, yo. Ga niet op zoek naar man of vrouw, maar je moet op zoek naar blije dingen. En dan komt het vanzelf. Ja. Een hele knappe man of een vrouw. Dus blijf altijd vooruit gaan richting morgen. Kijk maar wat er gaat gebeuren. Mooi man, mooie vrouw, dagelijks komt het leven bij jou. Als je gaat iets leuks doen, het lot bepaalt het. Ja, dat is wel even leuk zo met z'n tweeën. Ja, en man of vrouw, maar niet uit. Het zijn toch allemaal mensen, want net zoals Mark Rutte of Geert Wilders, die poepen plas ook nog. Dus dat is normaal, natuur. Dus hun zijn dominant, maar wij zijn. Wij zijn blije mensen. Blije mensen, hey, ja. Ze zijn op jacht naar leuke dingen. Kom maar, Moos. We gaan op jacht naar leuke dingen. Met. Uit de stomtrein. Uit de stomtrein. Vooral wens ik voor hem alvast heel veel plezier. En bedankt voor de gezelligheid, Moos. Jij ook, dank. Ja. Zie je de volgende keer weer. Ja, tot de volgende keer. Doei. Zoek een blij vrouw en man. Dat is je lot. Ik vraag me af wat werkplaats betekent is. Dus ga naartoe. Maar even naar de speelgoed kijken. Als je gaat draaien en dan gaat het automatisch rijden. Interessant om te weten. Oké. Daar is werkplaats. Jeetje zeg. Wat toevallig. En kijk, de deur is open. Museum Route. Even kijken wat daar binnen is. Zo. Dit is hem dus. Letter F. Het is een museum dus. Hij ruikt ook naar machinist. Voor degene die het leuk vindt, klik alsjeblieft op pauze en even lezen maar. Wat mooie tuin. Prachtig. Hier maken ze al trein. Hier wordt de trein gemaakt. Het is zo wonderful. Je kan echt van leren hoe de ruit ziet. Het is echt onwijs oud. En het is ook nieuw, maar ik weet niet zo goed over dit. Het zijn verschillend. Want het zijn echt slimme mensen die ontwikkeling hebben gedaan. En er zijn ook een route die naar boven toe rijdt. Kijk, hij is boven waar ik ben. Oh. Interessant. Even kijken wat daar is. Zo. Die zijn echt harde werken om dagelijks dag schoon te houden. Ik ben naar beneden en daar is uitgang. En je hebt ook hier een tekst. Even lekker lezen. Voor degene die het leuk vindt, klik alsjeblieft op pauze. En
Nou. Genoeg geweten. Zo ziet hoe het eruit ziet. En wat is dat? Even tekst lezen. Oké. Okay. Toppie. We gaan even koeken loeren. Zo, wat een luxe zeg. Kijk nou eens aan hoe het eruit ziet. Het is echt wonderful. Het zijn voor mensen die daar zitten echt leuk in een andere tijd. Als ik uitgang ben, wow. En we gaan even naar. Ruikt naar fris en fruitig. Interessant dit. Let's go verder. Oh, kijk. Dit is echt leerzaam. Eventje koekeloeren. Even snel lezen. Klik op pauze. Nou. Leuk genoeg. Verder gaan avontuur. Oké. En toen ben ik hier. Dat is hem. Kijken hoe goed hij boenen. Very good. Machinist. En dan, dat was het dus. Ik ga voorzichtig opklimmen. Dit is de allereerste stap. Dan hou je vast. En als je boven bent, niet springen, maar wel kijken wat ik heb. Dit is een enorme grote muur. En ik gebruik je voor als je werk bent. Okay. En het is interessant. En er zit ook een handle in. Je moet allemaal van tevoren goed leren voor je hier dat je iets kan doen. Dus degene die hier werkt, die werkt al 5 jaar, dus 365 dagen nadat hij nieuw was, leert hij heel snel. Dus die heeft goed gevoel gekregen. Nou, ik heb alles gezien, spannend en harder werken. Nou, en ruik hier naar machinist, dus onwijs leuk. Maar als je naar beneden toe gaat, kijk wel uit. Het is heel gevaarlijk als je niet oplet. Goed uitkijken. Hoppakee. Wow, dat te zien. En het leukste is, als je hier werkt, moet je goed boenen en meer dingen doen. En je hoeft niet te studeren, maar wel als je leraar wordt. Maar niet hier, maar hier is alleen maar voor puur als hobby. En verdien je goed geld. En goed, al goed. Het was echt toevallig. Ik was eerst op staps alleen naar Stomtram, het museum. Maar toen kwam ik in Bochum en daar ging ik uitstappen. En weet je wat grappig is? Ik kwam Moos zomaar tegen. En dat was het mooiste wat er is. Hij was samen met zijn zoon en een vriend. En ging die wij samen in de tram zitten. En vervolgens hadden we een leuke gesprek gehad. Dus het was echt een mooie dag ooit. Nou, ik ga verder op zoek naar blije dingen. Maar wie weet wat er op komt, ga ik verder. Blijf vooruit gaan richting morgen. Deze stomtram zie je een koffertje. En het is vanuit vorige eeuw. Heel veel mensen hebben koffer ingedaan. En ook dit. Belangrijk. Laten we gaan naar de laatste. Een plekje. Wauw, een brievenbus. Heel intens. Oh, kijk uit. En zo ziet dus hoe het eruit ziet. Interessant. En ouderwets. Ik voel echt terug in de tijd ben. Wow. Zo. Wow. Zo. Kijk. Wat is dit? Allemaal oude brieven. Ah ja. Kijk wat hier zitten. Zo. Wat een tekst zeg. Nou. Wel een kleine ruimte van vroeger. In de stomtram. En het was zo goed verspreid. Nou. Dat was het dus. Stempo. Ik heb ook een stempo, maar die stem ik hier. En het is gewoon ouderwets hoor. Ik ken dat nog. 1994, gebruik ze nog. Maar pas op. Hoi. Bingo.
Nou, zijn we te gaan.